uw zwan ontdekken. Wat een superdag. Super! Ik schrik er zuur van. Ik ben saffetje in mijn boek. Ja, ik kom er aan. Oh, sorry. Ja, mijn door die gaat naar boeten te jippen. Sorry, ik ben doet. Oh, doet. Kan ik jou ergens mee helpen? Nou, misschien kan ik jij helpen. Helpen? Oh, je wil mij een boek verkepen. Oh, dat hoeft niet, hè? Zo, ik ben krek bezig in hem. Het is echt een heel goed boek. Het gaat om Famke en die heeft een pony. En zij weet dus dat die pony superkrachten heeft. Zodat die pony dan heel tol weekend. En dat zij dan gehandicapten bij een relay aan kan. Maar ja, pony's maar superkrachten, die bestaan vanzelf niet. Dus ze moet een actie op touw zetten om zelf heel in te samen. In klaarheid trouwens. Hè? En... Sorry, werk het jouw boek hoor. Oh, Sjurt doet, dit is het oudste boek dat er is. De Bijbel. Als dat was vergeten? Ja, dat gaat om God toch? Ja. Ja, dat gaat dus eens. Ik hoor superkrachten. Ja. Ja, God die had de vrouw maken en de zeeën en de beesten, de meisken. Ja. Oh, en Jezus, dat zijn zoon. Ja, die toch van die wonderen, die maken dan zieke meisken weer beter. Ja. Ja, ik weet het niet, ja, maar hoe jou dat nou? Ja, Sjurt doet, geen had God ooit zien en geen kan bewijzen dat God bestaat. Maar toch leeuwt er een heel veel mensen in het christendom. Hè? Zie maar eens om die heen, zo volle kerken nog er binnen. Elk dorp had wel een kerk. Ook in het dorp Sint-Anne zit een kerken. De Van Harenkerken. Groep 6 van de Slotskwallen gaat op excursie naar deze kerken in Harendwarp. Ik lees nooit een Bijbel en ik bid om. Oké, en bij bids dan hoe? Dat moet ik me even voorstellen. Nou, dat God altijd bij je is en dat God voor je zorgt. We lezen de Bijbel en voor het eten en bidden we ook altijd. Wij bidden elke dag. We hebben het over het eten. Dat het zo lekker kan worden. Dus je zou vandaag even naar deze kerk zien. Wie is hier wel eens vaker geweest? Oh, een hele grote groep. Kom je toch zelf nog wel eens in een kerken? Alleen bij schooldiensten. Ook soms op zondag. Meestal 2 keer in het jaar. Wie weet trouwens hoe oud dat deze kerk is? Nou, goed 300 jaar. Maar het is een heel apart, nee, vind je hem niet? De meeste kerken zijn lange gebouwen. En dat is herst rond, 8kantig. En dat hadden ze in Friesland nog nooit had. Er staan wel dingen van vroeger. En dat vind ik wel heel interessant. Al die beelden. Wat uit het hout gesneden is. Dat vind ik wel mooi. Een hele mooie preekstoel. Prachtig versierd snijwerk zit eraan. En het begint onderal. Engelenfiguren. Die de preekstoel eigenlijk dragen. Mooi hè? Maar toch komen er heel iets minder meisken in de kerken. Wat moet er dan met die kerken gebeuren als er haast geen mensen meer deel komen voor het kerkdiensten? Dan moet er een pretpark weer plaats komen. Een pretpark? Ja. Ik vind het wel jammer. Want de muziek is wel heel erg mooi. Maar vind je het net jammer dat die kerken dan verdwijnen? Een beetje. Niet echt. Waarom net? Omdat ik er bijna nooit kom. De Van Haresbank. Dat vind ik altijd een heel indrukwekkend vertrek. Omdat ik weet dat hier 12 of 13 mensen begroeven liggen. Hier onder ons. Het was vroeger een grafkelder. Dus de kelder is vuld met zand. Er is een betonvloer opgekomen. En marmeren tegels.
Maar het is dus een grafkapel die gebruikt wordt door de kerkenraad. Het is best wel kans op dat kerken dan verdwijnen. En wat moet ze dat zien doen? Nou, bijvoorbeeld Ali voelt die zingen van kom naar de kerk of zei iets. Dan vind je wel dat kerken blijven moeten dan. Ja. En waarom dan? Nou, want er hangen wel interessante dingetjes van vroeger. En dat vind ik gewoon wel leuk om nog te zien. En nou willen jou dat ik in Godleon ga. Nee, doe dat mag toch heel dat zelfs weten. Hey, ik ben Bonifatius net. Bonifatius? Bonifatius. Bonifatius, die kwam hier zo'n 1200 jaar verlien. Kwam die naar Friesland om de Friesen om te praten. Om krekelijk zoals hij in Gotteljo. En hij is hier in Dokkum, is hij vermaard. En daarom hebben we hier de Bonifatiuskapel en de Bonifatiusbron. En ik kreeg naar de Bonifatiuskapel west om te bidden. En toen zag ik die Weinstein en die Hinderke. Ja, skik. Ze hiet er. Oh, skik. Ja, skik, ze hiet me hinder. Oké. En ik zou skik vregen wat er toast hier, want dan zou we wat beter voor hem helpen kennen. Oh, dat is wel heel aardig van jou. Heb ik toast, skik? Maar hebben wij hem wat beter voor mij? Ja, dat is altijd wat toast. Kom maar, die kant. Ja, even goed. En aan. Ja. Lammert de Hoop is beheerder van de Bonifatiuskapel in Dokkum. En hij weet een heel soort oer Bonifatius. Bonifatius is meer dan 1000 jaar geleden geboren in Engeland. In het jaar 680, denken ze. Het was een heel slim jonkje. En zijn hij en mem hem toen naar het klooster stuurde om daar lezen en schrijven te leren. Dat ging hem heel goed aan. Dus voor hem van tijd zijn van hij kan eigenlijk wel de baas van het klooster worden. Maar dat woord Bonifatius net, die hier niet eens een heel plan. Hij zei ik wil de zee oorstekken en dan wil ik naar het Orenland, met Friesen wijden. Want ik heb jet die leeuwen nog net in huis gehad. En die Friesen, maar een koning Radbot, die wilden bekeren tot ons geloof. En bekeren betekent dat hij een oerhelje was om in die God te leven. Dat was net altijd even makkelijk. Het moest leren in het begin ook, want koning Radbot en de Friesen die zeiden, nou, wij hebben een prima geloof. En wij hoeien naar geloof. Toen hij zei toch eerst onverrichte zaken bij waarom in Engeland. Toen had er hulp zacht. En toen is er letter bij waarom kwam, toen er jaren tot koning Radbot overleden weer van nu kan ik het nog eens opnieuw proberen. Nou, wat er dan deed wie, dat hij onder oren had verteld door de Bijbel. Ik zien leert van die goden van hem binnen het sterkenoor. En dan hakte er soms een heilige beam om, of heilige altaren, met de Friesen hun bisten offeren voor hun goden. En zo wordt zien letten van dat zijn geloof sterker weer. Waren die Friesen dan net leuk, omdat hij alles vernielde? Nou, hij vernielde net alles, maar die hele beam die er dan omhakken. Toen dachten de Friesen van nou, dan gaat ons God hem wel straffen met een grote bliksemflits. Maar dat gebeurde net. En dat weer voor sommigen een bewijs. Dan werd de God van Bonifatius toch misschien sterker. En dan bekeerden ze zich tot het christelijk geloof. Maar er waren ook wel Friesen en protten die zeggen dat net zo. En die wilden vasthouden aan hun geloof. En toen hij rondreisde in Friesland, toen had die Friesen hem toch vermoorden. En dat is gebeurd vlakbij Dokkum. Ze had zijn kamp oerval. Hij kwam uit zijn tent. Toen had hij nog proberen hem het boek te beschermen boven zijn holle. Maar dat slagen net. En zij er toch het aan het deur maken vlakbij Dokkum. Maar mooi wij dan samen wet uit deze fever, Helly? Dit is geen fever doet, dit is de Bonifatiusbron. Nou, de deur van Bonifatius kwam op het plak van de moord. Hier dus. Samen water uit de grond. En het water uit deze bron, zo zieke mensen bij beter maatje.
Wonderbaarlijk, hè? Ja. Is dat nog heel Titsa? Nou, zijn 24 jaar verlien is hier een famke met kinkhoest onderdompelen. En daarna wie ze beter. Ja, en ten net te sissen dat het door dit beter kwam is zelfs. Maar ik zal naar huis. En dan kies nog wel even in de kapeltje. Ja, goed idee. Ja? Kom. Doet wij op vakantie wienen, zo is heid op zekere dag. Joet zal wij een eindje toeren. Ja, vanzelfs, dook is ik mooi. Dus ik koel wil protesteren. Koel wil sissen, heid ik baal. Maar uw heid wil mij wat leren. En vertelde een lang verhaal. Oer een hele oude kerken. Wie haast wel een kathedraal. Maar doet wij in het kerken wienen, wie het krekt als water het oors. Roen is heid maar stille stappen en ik wie net eens meer boos. Want hij wiesde op schilderijen en hij fluisterde flinterlicht oer Maria en oer Jezus. En met vrede op het gezicht baanden wij ek nog een kerske. Doeletsheid, de door werd dicht. Maar die koel gewoon weer iepen. Elke wolk in de tuin. Heid zei dit wie de excursie. Nou zullen wij een ijsko gaan. Sa. Zus, kijk. Lekker bronwetter. Ja, dat is heel speciaal wetter. Dus kijk, er staan ze wel superkrachten. Kies mooi heel toveri. Verklaren.